De gemeente Ljouwert wordt van harte lokwenschen met haar nijste fietsenwinkel. Joop Sandberg. Ja, wij Friese fietsen heel wat oud. Dus maar gauw even zien bij Joop. In Grauw. Oh, Joop. Een echt trainingskamp in Jestrijn. Imke, spannend zeker hè? Ja, het is wat het is. Dus, we hebben wel ervaring met oorkampen. En daar hebben we draaiboeken in. Van Droriep hebben we draaiboeken wel beroep. Maar het is wel wat het is. Dus ik kom met een soort nijding in je oren. Ja. Ik heb de mede-bestuurslid Marije Hiemstra twitteren van nog heel wat vergaderingen, nog heel wat beslissingen. Heb je toch eindelijk weer op het keertskamp. Heb je een soort tarriering aan hoorn? Ja, toch wel. Je wilt goed hebben. En, nou, de rand die wel duidelijk verdeeld. Maar je maakt wel goed zwaar dat alles ik regel is. En nou, we hebben heel wat doen om besteden. En op een gegeven moment denk ik van, nou, dan moet ik ook zo weer vers. En nou, dan kunnen we alles helemaal uitvieren. Ja. Hoeveel ben je nog aan de mooi? 58. Mijn dacht van, nou, de held, dat zou ik mooi wezen. Maar we zijn bij de Squamelaars geweest en hebben zich enthousiast maken. En nou, dat slagen we, 58 wel eens. Ja, dan zit er alle categorieën bij en eigenlijk. Zeg. Je begint al bij de welkers? Nee, zelfs ook kabouters. Kabouters sliep je net, maar die mooi wel mooi dan. We willen ze wel beloeken bij. Oh. Even het wisselmoment van de recreatie. Nee, maar we beginnen bij de kabouters, zodat ze wel de kans hebben om mooi te doen met de trainingen. Maar dan sliepen ze nog thuis. En vanuit de Welpen tot onder de squaljeugd mooi ze hier sliepen. Ja. En wat voor programma heb je deze dagen? Want je bent Joert begonnen, hè? Ja, we hebben met familie begonnen. Toen hebben we voort even een serieuze inspectie die hier bij de ingang. Zien dat ik doping hier, Red Bull of Ajax-kessens die natuurlijk net naar binnen mochten. Nou, dat was al een heel mooie start. En toen hebben we even een opwarming, iedereen net een shirt kregen. En toen ben we met de trainingen begonnen. En nou ja, na de training hebben we lekker eten. En nu ben we bezig met de recreatie. Nou, dan gaat steeds wat al, wat wisselt ook wat al. Ja. Ja, wat is de reacties van de ouders met name? Kunnen ze hun been wel een nacht, 2 nachten kwijt? Ja, sommigen zelfs graag. Nee, maar hartstikke leuk. De band, ik vond zo mooi juster een berichtje op Facebook van een man die zei... beste ouders van de band van het Keerskamp stuiteren die van je mix aan. Want die wien zo hyper welke douchegel maakt mooi nemen en welke gel. En nou, die hier helemaal die voorspanning. Dus dat leeft enorm. Ja. Nou, voor de eerste keer in Jestrijn, nou, dus zoals al heeft ervaring in Droriep. Daar doe je met al jaren eigenlijk, dien je met al, hè? Ja. Ja, en we hintje doen van hoe kist nou bij een onloeken en hoe kist ik te verzorgen dat ze haast. En ik weet dat in Droriep is dat een gouden greep. Het is een ding en dan mag je naar daar en altijd maar je helpen met de trainingen en daarna weer trainen. Dat ging al je vanzelf. En vooral in het dorp als Jestrijn vind ik dat hier heel erg past. Dus nou ja, als je het dit nog terug zetten kennen. Dan wat ik opvalt de leerling, het ben al je jonge dames en heren die je maar nog. Hè? Is dat wat de jeugd biedt eigenlijk, dat je zegt, we zijn maar Korean, je zet je hem direct geweldig vriend. Ja, nou, wij vind ik degene die het mooi het idee kwam. Dus dan vind ik eigenlijk dat je er vaak in moet. En ja, uiteindelijk ben er een heel soort ouders die wel heen helpen met pannenkoek bakken en patat bakken en met skimmen zien. Maar ja, bij u kwam het idee wel. Dus ik vond eigenlijk dat we er even steen moesten. Ja. En het spannendste is dan, je emotioneel vandaag sliepen in de kantine. Ja, ik ben heel erg benieuwd. Boven sliepen de jongsten, dus als ze met Jedderdel Jan willen, dan kinderen. En dan hebben we de leiding er wel bij. En maar op uw strengst natuurlijk zwaar dat ze al die sliepoeren pakken. Ja. Want ja, wist het zelf natuurlijk in de jeugd wel. Het spannendste moment, dit onthoud je altijd als BN'ers zijn er natuurlijk. Hè. In de kantine weet je Simmers gewoon altijd maar omkeert, watsie. En dan je daarna sliepen. Ja, dat bleef altijd bij. En dat gun je juist die ben en ik hier staan. En nou, daar ben ik wel bij. En die ben juist nou op keertje maar gong. En het keertskamp krijgt dat laatste setje een beetje doen. Dus nou, hopen dat we zo enthousiast horen kennen. Wat is het doel van je mooi? Ja, het is alles bij elkaar. Ik vind gewoon, Kirsten is net alleen nog maar in het veld staan. Het is ook gezellig hier eromheen. Het is uiteindelijk maar een lietswereldje. Dus ik vind gewoon die gezelligheid met je uitstralen. En nou, het is versterkt ik wel de baan in het dorp, denk ik. Dus het is gewoon een opstapeling van, ja. Sliep je vannacht zelf ook? Ik ga naar huis. Nee, er wil wel zien of zij die wil sliepen wonen. Dus ik mis niks, maar ik sliep wel thuis. Ja. Hoeveel dagen is het kamp? 2 nachten en een vretemiddag gaan ze weer naar huis. Ja. Ze is ik al oppeigerd geweest, denk ik.
Nou ja, ik denk al, het was er nog een soort en het zal morgen misschien wat minder wezen. Nou, ik denk dat we misschien wat meer trend krijgen, Freed. Maar nee, dat is sowieso nou wel slagen. Het ligt erop het waar, ligt het prachtig, hè? Ja, wat we nou al hebben, ben ik heel blij. Maar ik hoop dat we een beetje droeg houden kunnen, dan is het helemaal mooi. Ja. Mooi een leuk feest van Remke. Ja, komt goed, dankjewel.